ik ben Renske en vandaag heb ik voor jullie een nieuw episode van mijn Zombies Playthrough. En dit is episode 8 van The Mob of the Dead, jullie kennen het waarschijnlijk wel. En het eerste wat jullie waarschijnlijk opvalt is... Hey Dennis, heb je iets weer verprut? Ja, inderdaad, ik heb er iets verprut. Er is geen live commentary en er is geen facecam. Nou, ik zal jullie in deze video uitleggen hoe dat dus precies zit. Ik dacht, weet je wat, ik upload toch de gameplay. Heel veel mensen wouden toch weten hoe het anders zou aflopen, denk ik. En ja, we gaan tot 2.40, dat was mijn doel. Dat is ook gelukt. En ik had het eigenlijk perfecte time, dat is best wel grappig. Want ik moest eigenlijk gaan eten en mijn pa die ging friet halen. En ik had zoiets van, fuck, weet je, ik wil dit eerst afmaken. En precies als hij terugkomt, heb ik 2.40 gehaald. En doe ik suicide, want ja, ik ging tot 40 en daarna ging ik dus stoppen. Dus dat was op zich wel fucking vet getimed. Maar in ieder geval, je zult wel denken, nou, wat heb je nou dus weer fout gedaan? Want het is altijd iets bij mij. Inderdaad, het is echt altijd iets bij mij. Ik heb mijn gameplays en mijn facecams en alles had ik verwijderd. Waarom heb ik dat gedaan? Nou, weet je, ik had heel veel gameplays nog opstaan en facecams en noem maar op. Die ik allemaal al lang heb geüpload. Want al die dingen die stapelen gewoon op en op een gegeven moment dan zit je PC stampvol. En dan beslis ik meestal van, nou, ik heb geen fatsoenlijke video's meer opstaan, dacht ik. Alles selecteren en op die delete knop. Dat is dus precies wat er echt gebeurd is. En ik was klaar en toen dacht ik, nou, oké, we gaan even onze laatste episode van zombies renderen. Dus ik open een bestand van zombies, krijg een heel mooie melding van, je mist iets. En ik had het al door en god, dat meen je niet, hè? Ja, inderdaad, je meent het wel. Ik had dus mijn facecam verwijderd. En normaal gezien doe ik altijd mijn commentary en mijn facecam met twee verschillende softwares opnemen. Met Audacity de commentary en met Logitech software doe ik mijn facecam. In dit geval dacht ik, weet je wel, kijk eens wat handig. Je kunt je commentary en je facecam alle twee met alleen al die Logitech software. Dus dat is precies wat ik had gedaan. Het probleem is alleen, als je dan één bestand kwijtraakt, dan ben je dus ook automatisch je commentary kwijt. Dus dat is ook wat er gebeurd is. Dus anders had ik alleen de commentary nog in de video gelaten zonder facecam. Maar ja, dat kan dus nou niet, want ik ben het allebei kwijt omdat ik het gewoon simpelweg verwijderd heb. En dat is ook het geval voor mijn League Play serie. Ik kan een League Play serie, of ik kan beter zeggen heb, want ik heb hem nog steeds lopen. Maar ik had al 3 episodes vooruit gerecord. En dat doe ik normaal nooit, dus daar had ik eigenlijk niet bij stilgestaan. En het probleem is dus dat ik alle 3 de gameplays gewoon verwijderd heb. Ik had ze alle 3 gewonnen. Dat laat ik jullie ook in de volgende episode zien, want ik heb alweer een paar nieuwe episodes gemaakt. Ik laat jullie zien dat ik inderdaad alle 3 de matches die ik gespeeld heb gewonnen. Ik zit nou in Gold Division. En we gaan gewoon verder waar we geëindigd zijn. Maar het is gewoon jammer dat ik jullie die gameplays niet meer kan laten zien. En ik heb wel een klein beetje bewijs om te laten zien dat ik ze inderdaad gewonnen heb. Dus dat is nog iets. Maar het is gewoon fucking stom dat ik altijd dingen verwijder. En het probleem is dat als je gameplays gewoon constant op je computer blijft opstapelen, dan zit hij gewoon helemaal vol. Dat gaat heel snel. Vooral als je record in 1080p zoals ik doe, dan gaat het snel met de geeks. En mijn PC heeft sowieso al niet een hele grote harde schijf. En ja, daarom zat hij eigenlijk alweer bijna vol. Dus ik dacht, nou, als we dadelijk Advanced Warfare krijgen, dan moet ik wel ruimte hebben voor nieuwe gameplays. Dus ik verwijder alvast een hoop. En ik ben sowieso van plan om voor Advanced Warfare nog een extra harde schijf erin te zetten. Want ik heb nou te weinig. Dus dat wordt sowieso nog wel geregeld. Maar ja, het is gewoon fucked up dat ik de gameplay verwijderd heb. En ik laat jullie gewoon de complete gameplay zien nou. Ik ga me er niet helemaal vol lullen, want ja, wat moet ik hier nou 25 minuten over deze gameplay beginnen te praten? Dat gaat hem denk ik niet worden. Dus ik laat eigenlijk gewoon de gameplay lopen. En dan moet je zelf maar kijken of je graag de gameplay wil zien, zo niet. En dan klik je hem gewoon weg en dan maakt het in principe toch niet uit. Maar ja, ik was wel... Of in ieder geval, ik dacht wel dat heel veel mensen benieuwd waren naar hoe het af was gelopen. En hier jongen, ik zweer het je, ik was zo bang. No. Dit was wave 37 en ik wou niet afgaan, net voor 40, echt niet, ik kon dat niet hebben. Mijn eerste doel was eigenlijk 50, maar dat duurde echt te lang en daar had ik geen zin in. Want dat had ik wel gedaan op Kino der Toten, daar was ik toen wel tot 50 gegaan. Maar dat werd ook gewoon zo langdradig en dan kreeg je waarschijnlijk nou nog iets van 5 episodes. En het interessante gedeelte hebben we al gedaan. En dat heb ik ook in de comments heel vaak. Dat mensen zeggen, ja, het is heel tijd hetzelfde. Dat is inderdaad bij zombies. Als jij al jouw easter eggs hebt gedaan. En alle dingen die je kan maken. En dat is allemaal geregeld. Dan valt er niet zo heel veel meer te doen. En ja, wat moet je dan gaan doen? Niks. Zo simpel is het. Dus, en trouwens hier, check dit. No, goeie mis. Dat ding pak ik dadelijk met die Redeemer of Retriever. Ik weet nooit hoe dat ding heet. Ik haal ze altijd door elkaar. Maar dat is best wel bepaald. Volgens mij was dat hier. En... Jee, ik kan hem al. Fucking vet. Maar zoals ik al zei, als je dus bijvoorbeeld die Redeemer hier hebt, de Retriever, die Golden Spork, je hebt dat vliegtuig gebouwd,
Je hebt die Vitronic Withering, heet dat ding volgens mij. Als je al die shit allemaal gemaakt hebt, ja, wat moet je dan nog gaan doen? Dan ga je reep trainen. En dat is constant dezelfde rondjes lopen, dus dat is niet zo interessant. En ik ben wel van plan om nog voor Advanced Warfare nog een nieuwe zombies video te maken. Of in ieder geval playthrough. Ik weet niet of het nog lukt, want ik zeg wel van plan, maar het is altijd, ja, lukt het of lukt het niet. En heb ik er op dat moment zin in, want het duurt fucking lang om zombies op te nemen, dat snap je zelf ook wel. En ja, ik wil dat wel graag nog doen. Maar of dat het gaat gebeuren, dat weet ik niet. Want heel veel mensen vragen dat al. Wat ga je hierna doen? Dat weet ik nog niet helemaal. Dus dat krijg je nog wel te horen. En ja, dat in ieder geval, dat wou ik jullie allemaal vertellen. Ik wou jullie een beetje een updateje geven van waar de live commentary dus is. Ik wou jullie wel deze gameplay graag laten zien. Want heel veel mensen toch wel wouden weten hoe het was afgelopen. Dus mocht je dit graag nog willen afkijken, dan kun je dat dus gewoon doen. Zo niet, dan zie ik jullie hopelijk de volgende keer weer. Dus tot dan. En houden we. Oh. You ain't punching my ticket, not today. That's one way to do it. I can think of plenty more. That'll do it. Worse. A lot worse. Don't mind if I fucking do. Some more fuel here. Here's one of the gas cans.
some more fuel here. That's just fucking great. Here's one of the gas cans. Come on, hurry it up! You owe me a blood debt! Start it up! Start it up! Fucking working! It's a strange fucking storm. Just try it! I want you to!
good. I can watch you suffer. That could have been worse. A lot worse. Throw down. That's
one way to do it. I can think of plenty more. That's one way to do it. I can think of plenty more. Go down!